We gaan opstellen hier, alle 6 hengsten. Klein foutje van de regie. Kan gebeuren. Kom maar jongens, want dan gaan ze nog even voorstellen. Altijd met het voorstellen luistert de jury goed. Hoeveel fans er zijn van een bepaalde hengst. De jury heeft de hengsten natuurlijk allemaal gezien, u ook. U weet al zo'n beetje welke hengsten er perfect voor staan dit jaar. Welke hengsten kansen moeten maken op het winnen van die prestigieuze kampioenstitel. We gaan opstellen. Dus aan de hand van de presentatie zo dadelijk, als ik de namen noem, kunnen we eens even kijken hoeveel fans een bepaalde hengst heeft. Dat zeg ik alle jaren, maar ik weet het ook echt. En u mag daar nu best eens een schepje bovenop doen. Probeer die jury te overtuigen. Probeer die jury te overtuigen. Kampioenskeuring Championship 2024. Hier zijn de hengsten. Fans, let op. Hier is Alwin 469. Johannes 484. Mijnte 490. Mane 492. Wat zeg je? Jurre 495. En Timon 503. We gaan een stap. Nou jury, nou weet u hoe de fans het vinden. Doe er wat mee. Dat onze juryleden top hebben gedaan. En zoals Sabine het ook verwoordt, dat is geweldig. Dat is positief naar ieder toe. Ik zou zeggen, ook eens even een applausje voor deze 3 hier in het midden van de piste, want dat hebben ze verdiend. Ringmeesters, op 1 na mogen ze eruit. We gaan zich nog 1 keer laten zien. Hengsten komen direct in de draf binnen. Hoeven niet meer opgesteld te worden. 2 keer een drafronde. En dan weten we wie de kampioen gaat worden. Eerste komt eraan. Henk, ben je er klaar voor? Toppie. Kampioenskeuring met Alwin 469.
Komt ie nog een keer. Alwin 469. De volgende. Dit is het moment van de dag wanneer de hengsten nog 1 keer mogen aantreden in dit kampioenschap. De volgende kennen we ook allemaal. Johannes 484. En nog 1 ronde. Johannes 484. Next one. Mengte 490. Tweede ronde van Mengte 490. In aantocht. In aantocht Nane 492. En nog 1 keer, Nane 492. Volgende is in aantocht. Jure 495.
Laatste ronde. 4, 9, 5. Laatste nu. Teamen 503. En nog een keer, Teamen 503. En dan waren ze. Ze mogen terugkeren, alle 6. Ja, ik kan alles kan, maar ik denk wel dat Jurre de beste er is. En dan met Johannes af. Oei, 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 oei. Het beste van het beste. Wat we bij het KFPS kunnen laten zien. En dan moet ik de hoek weer in. Want in die hoekhek er is de uitgang. En er gaan er een aantal uit. We hebben maar een reservekampioen nodig. En een kampioen. Mogen halt houden, mensen. Spannende momenten. Kijk naar dat behang. Kijk naar die uitstraling. De manen nog even mooi. Publiekslieveling sinds vele, vele jaren. Nu ook weer bij de top 6. De kampioensring. Maar ik zei het, we kunnen ze niet allemaal overhouden. We gaan met heel veel applaus afscheid nemen van Alwin 469. Fantastisch gedaan. Aga, daar is de uitgang. Stap eens even door. Ik denk zo binnen te kunnen blijven. Johannes 484 hadden we al niet in de baan vandaag. Wat hebben ze die hengsten dus super voor staan. Glad in het vel. Hang supermooi, de oortjes naar voren. Paard van het jaar.
Hannes 484. Zeg het, we kunnen ze niet allemaal binnenhouden. Maar deze blijft binnen. En daar die stoere, sterk gebouwde mijnte heeft indruk gemaakt dat ook veel fans op de tribune. Kijk naar die mooie hals, het vieren behang, de staart, tophengst, top 6. En nu gaat het doek vallen ook voor Mijnte 490 met applaus. Ai, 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 wat is dit spannend. Wat hebt u die handen op elkaar gebracht bij het optreden van Nane 492. Wat waren er veel fans voor Nane 492. Vorig jaar paard van het jaar, tranen over de wangen bij Germ Aysen. Het heeft 3 uur geduurd. Nane 492 had weer een fantastisch optreden vandaag. Maar het doek gaat vallen voor Nane 492 met applaus. Had deze hengst ook niet wat fans? Ik geloof het wel. Zo mooi, hè? Die uitslag die ik nu mag doen, heb ik zelf niet verzonnen. Daar is de jury verantwoordelijk voor. Dus ik heb makkelijk praten. Oortjes erop. Hij keek nog even naar de jury, zag u dat? Jurre 495. Een fenomeen. Niet 1 keer, niet 2 keer, niet 3 keer. 4 keer, maar 5 keer kampioen. Gaat Jurre nog een ronde verder? Dames en heren, ik zal u niet langer in spanning houden. Maar we gaan afscheid nemen van Jurre 495 met applaus. En ik zei het, we hebben een kampioen nodig. We hebben een reservekampioen nodig. En dat kan niet anders dan Teamen 503 binnen blijft. We gaan opstellen. Ze behoren tot de beste hengsten, alle 6. Als ik zeg de beste 6, dan bedoel ik de beste 6 van Nederland, van Europa, van de hele wereld. Hier staan kampioen en reservekampioen. Maar hoe is de volgorde? Ringmeester Harm van der Meurde gaat ze opstellen. Sabine Zwaga gaat het ons vertellen. Ik weet het al. Maar ik zeg niks. Wat denken jullie? Oh, nou weten we dat ook weer. Sabine. Ja, dankjewel Bert. En ik ben blij dat we hier nog levend staan en dat we niet de zaal uitgegooid zijn. Jurre, een geweldige hengst, maar we houden nu nog 2 grote kanjes hier in de baan bij het kampioenschap oudere hengsten. De 6 hengsten die we terug hadden laten komen waren stuk voor stuk kampioenen en de kwaliteit lag heel dicht bij elkaar. En ja, dan moeten ze die laatste ronde nog een keer doen. En het is echt niet alleen de draf die bepaalt of een hengst kampioen wordt. We kijken naar het totaalplaatje. En voor ons was het, nou ja, deze 2 hengsten die voldeden eraan. Ik heb in het begin gezegd, hengsten moeten je kippenvel geven, hengsten moeten je ontroeren. En dat hebben deze 2 hengsten extra gedaan. Reservekampioen bij de oudere hengsten is een hele jeugdige hengst. Een hengst die met heel veel afdruk draaft, die heel lichtvoetig draaft. Teamen 503. En dat maakt dat Johannes 484 kampioen wordt bij de oudere hengsten. We gaan opstellen. Kampioen 2024 oude hengsten. Nog 1 keer met z'n allen voor Johannes 484. Fokkers, eigenaar, kom erbij, zou ik zeggen.
Dit is jullie moment. Dit is jullie moment. Detlef Elling, adviseur van het bestuur KFPS, zal hulde brengen samen met Nienke Bakker van het managementteam KFPS. Dianne Postma als toerist in ons midden namens Jong KFPS. Daar komt het team achter deze hengsten, dames en heren. Kampioen oude hengsten. Johannes 484 van Tjalle 454. Uit de merrie Femke van Detschum. Gefokt bij J. Bakker in Detschum. Eigenaren heren Boots en de familie Okkema. Wat een mijlpaal. Hier de hulde van Detlef Elling namens het bestuur KFPS. Een prachtige reservekampioen in Tiemen 503. Hengstenkeuringscommissie gaat eveneens feliciteren. Teamen van Tjalle 454, twee halfbroers hier van elkaar. Uit de merrie is Soka van Viltzicht, gefokt bij G. van Dijkhaarse Oosterzee. Bezit van de Hoeders van Manen, Hendrik Eppinga, de reservekampioen. Twee zonen van Tjalle 454, kampioen en reservekampioen. Prachtig plaatje. Als fokeigenaar zijn dit momenten die je altijd blijft herinneren. Geweldig. Hulde van de Hengstenkeuringscommissie, bestuursleden, managementteamleden. Mooie foto's hier in het midden. Nou, dit zijn de momenten, daar leef je naartoe, daar werk je naartoe. We begonnen hier met het try-out van de jubileumshow op woensdag. Eerste keuringsdag donderdag. Nu de slotdag. De eerste kampioen is bekend. Johannes 484. Met een mooie reservekampioen. Tiemen 503. Nou, wanneer de laatste plaatjes gemaakt zijn, is het bijna tijd om de eerronde in te zetten. Ja. Leanjo klaar. Mensen, de handen gaan omhoog. Triomftocht. We gaan de kampioenskeuring oude hengsten afsluiten. En al die mensen hier vlak bij mij in de buurt, aantal gaan de baan uit. Kampioen. Hij was al paard van het jaar. Wat een dag voor Johannes 484 met Age de Wijk. Tiemen 503, reserve kampioen. Kampioenschap jonge hengsten. Deze twee keren nog een keer terug.